Volop zinnen je het met mij in Haas, maar het begon van de morgen nog maar bewolking. En die bewolking ging voort. De blauwe lucht kwam de variant plak, de zinnen ik en de simmertemperaturen en het simmer waar ik. Maar tussen de midden hier nog een pad van de provincie, toch nog een protte bewolking, hield ik van de midden, doch zo die zinnen terrein winnen. En de komende dagen staan een bal van het simmerwaar. Simmerwaar om op vakantie te wijzen in de provincie. Simmerwaar voor de wettersport. Ja, en natuurlijk ik stroomwaar en waar voor de barbecue. Nou ja, zeg maar voor alle simmeractiviteiten. Wow, het waar. Joen en vannacht. Nog altijd een heldere nacht, hè? Maar temperaturen staan tussen de 8 en de 11 graden. En vierde een net al te sterke wind. Uit het met eerst mooi zwak, matig krijgt in ontrijden op zijn heegst. En dan moet uit. De zinnen is erbij. Volop zinnen. En we gaan stromen waar. Maar temperaturen tussen de 22 en 24 graden is het compleet simmer. En de wind die komt uit het noorden en noordoosten, maar zwak of matig krijgt waar ontrijden geldt van letter in de midden. En dan dus nog een licht koeltje voor de wettersporter. In de juni is het warm. Snij, een warme dag. 21, 22 graden direct aan zee. En 24 of 26 graden in het oosten en het zuidoosten. En dan die wind uit het noorden en noordoosten, maar matig krijgt rijden en fjouwer. Nog even een koeltje voor de wettersport. En dan ben we al je tevreden. Wol warmte her, ik in de joentijd. En dan terug naar het fruitjoch. Manje, warm. Maar zo'n 23, 24 graden gemiddeld en volop zinnen. Op Tieze wat meer bewolking, maar de zinnen had oorhorn. Zo'n 23 graden. Op Wijze zijn 21 of 22 graden. Nog wat meer bewolking, maar ik nog wel een beetje zinnen. De zinnen er nog aardig bij. En ze bloedt het simmer. En dat simmerwaar zullen we voorlopig in juli houden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.